Hier achter me is meer dan 30 jaar geleden een nagelnij theaterdeel zet. Het is ontworpen door architect Frits van Dongen. Het was zijn eerste theater en daarna volgende nog 15. Nou, de harmonie is nou na al die jaren on een opknapbeurt. Het moet duurzamer worden en een betere verbinding met de stad krijgen. Architect Frits van Dongen is intussen 80 jaar oud. Maar hij is echt belutsen bij de renovatie van het Ljoute Theater. De harmonie wie zijn eerste theater. Het viel dan ook speciaal om nou even waarom te wijzen in Ljout. Toen het theater juist in gebruik genomen was, we hadden kleine kinderen. En toen zijn we, ik weet niet hoe vaak, van Amsterdam naar Leeuwarden gereisd om daar de kindervoorstellingen te zien. Dus dat was altijd een ontzettend feestje, want dan gingen we naar het theater van papa kijken en dan ook nog naar een kindervoorstelling. Nou, fascinerend. Het gebouw is het 1994. Nevens van Dongen verhoor het er na al die jaren net een soort onder basisgedachte die achter het gebouw zit. Het moet zo zijn dat als je dit theater binnenkomt, dat je meteen voelt dat je denkt, wauw, ik zit in een theater. En zo hebben we het ook ontworpen. Dus de foyer, en daar is nota bene ook in het begin zijn daar voorstellingen uit gemaakt, zeg maar. Het publiek zat gewoon in de entree. En de voorstelling die speelde zich af door het publiek heen in de entree. Daar hebben we veel later ontzettend gebruik van gemaakt toen we andere theaters gingen maken. Dit is de nooduitgang nu, maar dit wordt dus de entree. En die hebben we verplaatst omdat hier aan de overkant zien we ook de entree van de neushoorn. De entree van de pathé zit heel dichtbij. Dus dit wordt een cluster van entrees van cultuurgebouwen die hier om dit plein zitten. En we komen dan midden in de foyer in het gebouw komen we binnen. En vanuit deze plek kunnen we naar de garderobe, naar de grote zaal en we kunnen de trappen omhoog nemen naar de zalen boven. En dat is natuurlijk fascinerend van zo'n gebouw, wat je eigenlijk vanuit één thema ontwikkeld hebt vroeger en wat gewoon nog doorontwikkeld kan worden naar een totaal nieuw theater weer. Nou, we kwamen hier dus binnen in die natuurstenen schijf met deze toegang. Wat we letterlijk gaan doen, we gaan deze schijf verplaatsen naar de nieuwe entree. Dus deze natuursteen wordt echt hergebruikt. Nou, als dit eenmaal weg is, dan hebben we een hele mooi rood volume op pootjes staan. Want je ziet daar die kolommen rondom het gebouw staan. Daar maken we een glazen gevel omheen. En dat maken we alleen uit glas. Er komt geen kozijnstijl te zien en hier komen podia in. En dat iedereen kan zien dat je hier aan het oefenen bent en dat hier theater is. En dus dat is echt het theater naar buiten brengen. En dat is datgene wat we geprobeerd hebben voor die hele foyer, de hele harmonie te doen. De harmonie sluit van begin mei al een skofje de dwarren voor de verbouwing. Al die tijd is er een tijdelijke kassa in het Fries Museum voor kaarten voor het nieuwe seizoen. En dan in oktober, dan kunnen mensen naar de vernijde harmonie.